Zeker van hij. De naam van de schrijver ontschiet je als eerste. Gehoorzaam gevolgd door de titel, de inhoud, de hartverscheurende afloop, de hele roman, pardoes een boek dat je nooit hebt gelezen, jezelfs onbekend is. Het is alsof beetje voor beetje alle gekoesterde herinneringen hebben besloten te gaan wonen op het zuidelijk halfrond van je brein, in een vissersdorpje waar ze geen telefoon hebben. Al lang geleden kuste je de namen van de negen muzen vaarwel en zag je de vierkantsvergelijking haar biezen pakken. En zelfs nu je de rangorde der planeten tracht op te roepen, is er iets anders dat je ontglipt. Een beschermde bloemsoort wellicht, het adres van een oom, de hoofdstad van Paraguay. Wat je ook wanhopig kracht terug te halen, het ligt niet langer op het puntje van je tong en schuilt zelfs niet in de duistere alkoof van je neerslachtigheid. Het ging kopje onder in een zwarte mythische rivier waarvan de naam begon met een L, voor zover je nog bijstaat. Want jij bent op weg naar diezelfde vergetelheid, waar je zult horen bij hen die zelf niet meer weten hoe te zwemmen of te fietsen. Begrijpelijk dat je midden in de nacht je bed verlaat om de datum te zoeken van die beruchte veldslag in dat ene oorlogsboek. En geen wonder dat de maan in het raam lijkt weggedreven uit een liefdesgedicht dat je uit je hoofd kon opzeggen.